will haunt me every night when I lay down. De American Country Legends neemt u voor een avond mee met de theatershow A Night at the Opry. Iedere muziekliefhebber zal ontroerd zijn, bewogen worden en genieten. Ze beloven je een mooie reis langs de selectie van prachtige country en West Coast muziek. Je beleeft A Night at the Opry. Op zondag 28 april is het Koopzondag in Venray. Deze Koopzondag staat volledig in het teken van de levende standbeelden. Het gehele centrum van Venray staat tijdens dit Living Statues Festival vol met levende standbeelden. Niet schrikken, laat u verrassen. Wie jong, bruisend cabarettalent wil ontdekken, komt naar de Cabaretstafette. Met 3 uiteenlopende acts en muziek van DJ Pika en DJ Skipper, die de zaal voorafgaand warm draaien, is een verrassend leuke avond gegarandeerd. De Amerikaanse vlakten, empty boxcars, moordenaars. Ze komen allen een stapje dichterbij met Lucky Came to Town. Een beetje folk, country, rock. Noem het gerust Americana met hart en ziel uit het Woodstock van Vlaanderen, het Hageland. Op zondag 28 april in de Witte Hoeve in Venray. Oh, Gep, ik ben zo benieuwd hoe het er boven water uitziet. Sita, die eerder de rol van Rapunzel en Assepoester vertolkte, is nu in de musical te zien als de lieve kleine zeemermin met haar prachtige staartkin en wonderschone stem. Ook het populaire tovenaarsduo Titus en Fien, gespeeld door Michael van Hoornen en Esther van Zanten, reist mee naar de betoverende wereld onder water. Zoals altijd zorgen zij weer voor een flinke dosis aanstekelijke humor en hilarische scènes voor jong en oud. Al meer dan 10 jaar staan ze samen op het podium. Frans Pollux en Emil Skarowitz. De gevoelige snaren van Emils viool klinken op bijna alle liedjes van Frans. De show gaat over hun leven, van Polen tot de Venlose parade. Ze vertellen en zingen en speciaal voor deze theatershow schreven ze samen nieuw werk. En let op, Emil gaat zingen. Koningsdag staat weer voor de deur en dat betekent dat de Oranjegekte weer losbarst. Om Wim Lex zijn verjaardag gepast in te luiden is er een nieuw evenement in het leven geroepen. Dit jaar is de eerste editie van Uwe Majesteit by Night in de kleine zaal van Schouwburg Venray, met vanaf 10 uur sounds van onder andere Amped, Mace, Funk D en Saint Jack. Op donderdag 18 april vindt de In Beeld prijsuitreiking plaats. In Beeld is de prijs voor beeldende amateurkunst in Nederlands en Belgisch Limburg. Een aantal werken zullen na het einde van de expositie verhuizen naar de algemene In Beeld tentoonstelling in de ECI Cultuurfabriek in Roermond.